De COVID-zorg die staat onder druk, evenals de reguliere zorg. Grootste zorg is de capaciteit aan bedden in de verschillende ziekenhuizen. Mensen houden zich nog steeds niet aan de Mohana-maatregelen. Goedendag en welkom bij het COVID-journaal voor vandaag, zondag 2 mei. Vandaag is er met spoed een Zoom-persmoment geweest waar deskundigen zijn ingegaan op de situatie in Suriname. We beginnen dit journaal met de presentatie van epidemioloog Rajesh Ory. Even een korte presentatie over de situatie. Dat is mortaliteit, aantal sterfgevallen tot gisteren eigenlijk. We zien nog steeds hetzelfde beeld. De vorige was vooral naar gender, deze is naar leeftijdsgroep. Zo kijken man, vrouw, dit verschil dat zie je wel. Als we degene die zich herinneren, vroeger was het verschil niet zo groot. Zie je nu wel dat het verschil veel groter is tussen vrouwen en mannen. Dus 38% om 61%. Dus dichtbij de bijna twee maal. Je kan zeggen 1,5 tot meer dan 1,5 maal meer mannen. Dat is naar etniciteit. En hier zien we een verschuiving. De verschuiving is dat de etnische groep, die eigenlijk nummer 4 was, nu nummer 2 is. Er zijn de laatste weken meer Javanen komen te overlijden. En je ziet direct, het is, de Javanen zijn zelf, er zijn meer Javanen komen te overlijden dan Hindustanen zelf. Er is per maand, we zien dat voor. Ja, we zien dat voor april, we op 27 zijn nu. 27 sterft in april. Dat is de case fatality rate naar leeftijdsgroep. We zien nog steeds hoe ouder, hoe groter het risico om te komen te overlijden als je COVID had opgelopen. Dat is het aantal testen. En de positivity rate. We zien dat de positivity rate nog steeds toeneemt. Is nu. Ik heb niet goed gehoord. Hallo? Ja, de positivity rate is bij, als we nu gaan kijken naar op dagbasis, zien we dat ook nog eens 26,3 is behoorlijk hoog, positivity rate. Dit zijn de drie golven. We zien de derde golf helemaal aan de rechterkant. Dit is de tweede en de derde golf. We zien dat de derde golf langzaam maar zeker aanzwelt met meer positieve. Dit is incidentiecijfer van Suriname per 100.000 population. We zien dat we nog in vergelijking met de vorige twee golven, we nog beneden zijn. Aantal is de piek is 74 per 100.000 inwoners. Dus confirmed naar leeftijdsgroep. Dus totaal aantal cases tot 1 mei. We zien dat bijvoorbeeld tot 19 jaar hebben we 8,6%. Dit is vanaf 17 april tot 1 mei aantal positief. Het verschil dat je hier ziet is dat tot 19 jaar is het 10,5%, het percentage. Onder de 20 jaar is in de, kan zeggen de laatste twee weken groter dan het gemiddelde dat we hebben tot nu toe vanaf maart 2020. Dus positiever tussen mannen en vrouwen. Verschillen zien niet zo groot, terwijl bij sterfte we zien wel dat er een groter verschil is als we kijken naar gender. Dus de R, we zien nu wel dat de R dichtbij de 1 is. Wat aangeeft dat als het dicht bij de 1 is, dat er geen groei gaat zijn. We zien ook zo dagelijks volgen aantal positieve. Zien we dat het leek alsof het zich is gaan stabiliseren. Dit is een samenvatting van eigenlijk een aantal van de grafieken. Met positivity rate, aantal cases en de verschillende golven. En dit is even bijgevoegd hoe ons verloop van aantal vaccinaties zijn geweest. Infectioloog Lieke Watje, die ook deelnam aan de Zoom-meeting, schetst een beeld over de situatie momenteel in de ziekenhuizen.
En de infectioloog was gevraagd om een overzicht te geven van de stand van zaken in de ziekenhuizen wat betreft de klinische bedden. En daarbij belangrijk melden dat de afgelopen dagen de bezetting van de COVID-bedden in heel rap tempo toegenomen is. Op dit moment zijn er in verschillende ziekenhuizen cohortafdelingen, dus afdelingen waar de coronaviruspatiënten gezamenlijk op een afdeling verpleegd worden. Het Wanica ziekenhuis heeft 2,5 afdeling ter beschikking. Het Slanshospitaal heeft een volledige afdeling ter beschikking. Het Diakonessenhuis heeft ook een afdeling ter beschikking. En als we dan kijken naar de cijfers van de afgelopen periode, dan zien we dat op 20 april er 53 mensen ziekenhuisbehoeftig waren. Dus opgenomen waren in een COVID-ziekenhuisbed. Dat kan zijn omdat mensen stof nodig hebben of omdat ze een infuus nodig hebben omdat ze uitgedroogd zijn. Dus op 20 april was dat nog 53 mensen en dat is geleidelijk toegenomen. En gisteren zaten we op 98 bezette bedden op de cohortafdeling. Waarbij belangrijk is te melden dat we op dit moment slechts 100 bedden beschikbaar hebben. Dus we zitten echt bijna aan onze maximale capaciteit. 2 weken geleden hadden we nog geen 100 bedden beschikbaar, dus we zijn langzaam bezig dat aantal uit te breiden. Maar uitbreiding is best lastig, want personeel is nodig en personeel moet ook ingezet worden op andere afdelingen, want de reguliere zorg, dus niet-COVID-zorg, moet ook gewoon doorgang kunnen vinden. Dus dat is een probleem waar we eigenlijk elke dag met nieuwe oplossingen moeten komen om te pogen het aantal bedden weer wat verder uit te breiden. Dit aantal bedden is dus puur het aantal ziekenhuisbedden. Het aantal intensive care bedden, daar zal dokter Ramdani denk ik iets over zeggen zometeen. Ook intensivist dokter Ramdani geeft een beeld van de capaciteit aan bedden in de ziekenhuizen. De verpleegkundigen als ook de artsen zijn uitgeput. Het is een zorgwekkende toestand in de ziekenhuizen. Ik wil het toch wel nog een keer benadrukken, want het gaat elk hand in hand. Cohortafdelingen, COVID-opnames en IC-opnames. En ik lijkt het in deze golf toch een beetje anders eruit te zien. Die golf is zoals je zag, als collega Ori dat net dus uitlegt, dat die golf hard is gekomen en een hele hoge piek heeft bereikt in een hele korte tijd. Dat betekent dat je opschaalmodellen, omdat je ook de reguliere zorg inderdaad moest beschermen of wil verlenen, dat die golf hard kwam. En dat betekent dat je personeel moet allokeren en de zorg moet beschermen en COVID-zorg moet verlenen. En dat maakt het ook op de IC natuurlijk complex. Als je kijkt naar de capaciteit, hebben we inderdaad in teamverband heeft Slans heel goed werk gedaan. Want ze hadden initieel, voordat COVID begon, slechts 4 bedden. En hebben daarbij 8 bedden bijgebouwd, ingericht, waar COVID-zorg wordt verleend. Dus hebben ze 4 bedden voor regulier en 8 voor COVID-zorg. En in de tussentijd heeft dus het AZP zijn we al inmiddels op 30 bedden. En we kwamen voor COVID komen van 15. Om je een idee te geven, als je praat over het aantal bedden, wat het betekent voor personeel, inzet, geld. Want je verbruikt uiteraard dus veel meer natuurlijk middelen, dat spreekt voor zich. En dat zijn grote uitdagingen. En de vraag is uiteraard nu, wat nu? Want als ik kijk naar mijn bezetting gisteravond, hadden we landelijk dus maar nog 2 vrije bedden. Qua personeelsproblemen konden we nog 2 eigenlijk in gebruik gaan nemen. Maar dat is niet zo makkelijk omdat de verpleging echt moe is, ook uiteraard, en ook de doktoren. Verder zegt de intensivist dat het grootste zorgpunt is dat mensen zich nog steeds niet houden aan de Mohana-maatregelen. Mensen gaan op plekken zonder mondkap en zonder de afstand in acht te nemen. Op de intensive care komt hij heel wat mensen tegen met overgewicht en dat is de grootste boosdoener. Het staat op niemands voorhoofd te lezen dat iemand met COVID rondloopt. Zijn dringende oproep is daarom, laat je vaccineren. Namens de IC-groep voor het vaccinatieprogramma, omdat we toch op de IC zien dat er mensen liggen met hele hoge risicofactoren. Ik ga het herhalen, overgewicht. Ik heb
Om u idee te geven, heb ik nu 5 patiënten liggen van boven 120 kilo en een van 150 kilo. Ik geef u even aan, het is qua verpleging is het extreem fysiek zwaar en mentaal zwaar. Die patiënten die kwamen in aanmerking qua leeftijd en ook qua risicofactoren voor een vaccinatie. En die hebben dat niet genomen. De realiteit laat zien dat het dus eigenlijk heel simpel is. Als je je niet wil laten vaccineren, dat is uw goed recht. Maar dan moet je ook voorkomen dat je COVID krijgt. Dat is de regel. En dat je weet wat de regels zijn qua hygiëne. En dat wordt niet in acht genomen. En daar hebben wij heel veel moeite mee. Dus het is toch het pleidooi om door te gaan met vaccineren. Laat u vooral vaccineren. En als u zich niet wil laten vaccineren, krijg je geen COVID. Want u komt echt op de IC te liggen als u die risicofactoren heeft. Dat is namens de IC-groep. Zoals de minister eerder aankondigde in het COVID-journaal dat mensen die positief getest zijn, nu in thuisquarantaine gaan onder controle van de huisartsen. De voorzitter van VMS, Mukesh Simbudat Pandey, geeft aan waarop er gelet wordt tijdens de controle. Er is een beroep gedaan op de artsen, vooral de huisartsen. Daar praten wij over de artsen van de RGD en de particuliere huisartsen door het ministerie. En bij die Zoom-meeting hebben we breed ingezet wat er zo bezig is te gebeuren. En we zijn in een situatie beland waarbij, en dat hebt u ook al gehoord door de voorgaande sprekers, dus eigenlijk het probleem is zeer nijpend. Opvang van patiënten is heel minimaal. De collega's hebben dat aangegeven. De zorg is erg onder druk, zodat de reguliere zorg ook onder druk komt te staan eigenlijk. Dus er is ondersteuning toegezegd. Wat ik daarmee probeer aan te geven, dat er nu een groep van huisartsen, vooral de patiënten, van de huisartsen die patiënten die COVID-positief zijn, dat zij de thuisisolatie monitoring zullen doen. Door het ministerie, en dat is onze complimenten waard naar onze complimenten naar het ministerie van Volksgezondheid in de hoedanigheid van de minister van Volksgezondheid, dat er nu 100 saturatiemeters en iets meer dan 100 temperatuurmeters zijn afgestaan ter bruiklijn aan de patiënten die in de thuisisolatie komen te verkeren. U begrijpt ook, je hebt een groep van patiënten die COVID-positief getest worden. De vraag is, moeten ze gelijk opgenomen worden en gemonitord worden in het ziekenhuis? Of kunnen ze even in de thuissituatie blijven? Of je hebt ook een groep patiënten die ontslagen worden van het ziekenhuis en die nog een paar dagen nog gemonitord moeten worden. Dus, en daar komt het gedeelte van de huisarts in beeld. En daarin hebben wij heel goed op ingespeeld. Een groep groter dan 100 is nu bereid gevonden om deze zorg te verlenen. Dus dat helpt al zo'n beetje. Het sluiten van de scholen is een preventieve maatregel. De gezondheidsminister geeft aan dat onze kinderen ook beschermd moeten worden, vooral nu met het Manaus variant. Als we kijken hoeveel kinderen doodgaan in Brazilië aan het variant. Ik heb het al vanaf die discussie is ontstaan gezegd hier, dat kinderen ook besmet kunnen raken. Wij zeggen, wetende dat wij het Manaus variant met name hier circuleert en wetende welke statistieken beschikbaar zijn in onder andere Brazilië over kinderen. Ik zou even willen weten van in ieder geval de infectioloog als er afspraken zijn gemaakt bij kinderen die besmet zijn, als wij ook materiaal opsturen voor genetic sequencing. Maar belangrijk is dat wij de maatregel om scholen te sluiten is een advies. Maar wij zien dit als een preventieve maatregel. U hebt net de situatieschets gezien van onze ziekenhuizen. Ik denk niet, en we horen allemaal van onze kinderen, ik denk niet dat wij de situatie ook willen hebben dat wij straks massale besmettingen. Misschien nuanceer ik het zo. Misschien lijkt het alsof wij dramatiseren. Maar ik denk niet dat het dramatiseren geclassificeerd kan worden. Er is een reële kans
dat het Manaus variant onder kinderen kan verspreiden. En ik weet niet wat de statistieken zijn in de wereld over het verloop van een Manaus variant bij kinderen. Misschien kan de intensivist of de infectioloog daarop misschien even kort ingaan. Maar de overweging vanuit het beleid om de scholen te sluiten is simpelweg omdat scholen eigenlijk nu in deze heat van de wave zorgen voor een social gathering van kinderen. En het gaat niet om 10 kinderen, het gaat om duizenden kinderen die wij dagelijks bij elkaar brengen. De COVID-pandemie in India wordt met de dag erger. Het is het eerste land dat op dagbasis een record aantal van 400.000 besmettingen registreert. De ziekenhuizen zijn vol en het personeel is onderbemand. Er is geen zuurstof en geen plekken meer in de ziekenhuizen. Mensen sterven op straten. De situatie is heel zorgwekkend. Grasping valuable oxygen. Receiving care in a car. Others still urgently seeking it. We are waiting here in hope that they will help us a bit, and in the meantime we are trying to organize oxygen from another source. As the now all too familiar queues for oxygen continue. It's not just oxygen, wood is in short supply too, with so many cremations like this taking place. Because the government has given up. Everything now depends on God. Many are pinning their hopes on vaccines too. The world's largest vaccination drive here has so far led to 150 million jabs. All adults over the age of 18 are now eligible to receive one. But a number of key states say that's not yet possible because of a shortage of doses. To stop the virus spreading elsewhere, Australia has temporarily made it illegal for its citizens to return home from India, and this from America. We have announced that there's going to be a travel restriction starting on Tuesday. But some flights will take on extra importance. We're going to be sending a plane with supplies that will include oxygen and with an expectation that that will provide some level of relief. But even if cases are now successfully contained, it's predicted there's still a tough month ahead. The daily case count is likely to peak around mid-May. And the daily death count will possibly peak about 2 weeks later towards the end of May. India's battle with this pandemic remains on many fronts. Through the second wave of coronavirus, Kashmir has also seen a massive spike in new cases, due to which most of the vaccination centers in Srinagar have no vaccines. Hardly anyone can be seen at these centers, and those who have turned up are sent back. This is happening on the day when Prime Minister Narendra Modi's government kickstarts a vaccination drive for everyone above the age of 18. And as India continues to record over 300,000 cases a single day. According to federal government's new vaccination policy, the state government and the hospitals can directly purchase the vaccines from the manufacturers. And while India is the largest vaccine manufacturer, it seems there are not enough vaccines available. Many states have clearly announced that they can't begin the vaccination drive as the manufacturers have not been able to keep up with the demand. That has led to a widespread disappointment. I have been waiting from, 8:45 because they told the center will be open at 9. Now is near about 10. It's getting 10, 9:45. But they are not available. They say the vaccine is not available here. You go back, come another day. My aunt is with me. She's a diabetic patient. I have an uncle. She have a neuro problem, That's why I'm very worried about them. But we are still waiting. So far, India has fully vaccinated less than 2% of its population. Experts say at the current rate, it may take India years to vaccinate its entire population. But can India's estimated 800 million eligible citizens, and indeed the world, afford to wait for so long? En met dit bericht hebben wij het gehad voor het journaal van vandaag. Morgen doen wij een nieuwe aflevering van het COVID-19 journaal. Let op je gedrag. Hou je aan de Mohana maatregelen, zoals Dr. Ramdani zelf heeft aangegeven. Speel niet je eigen arts, want COVID ga je niet in je eentje kunnen bestrijden.
Integendeel maak je meerdere mensen om je heen ziek. Ga testen bij elk verschijnsel en registreer je nu om je te laten vaccineren. We zijn er morgen weer. Dag!